Hallo, ik ben Rick en welkom bij Minecraft! Dit is geen Star Stable. Dit is Minecraft. Leuk verhaal. Star Stable doet het niet. Dus, wat gaan we doen vandaag? We gaan vandaag eigenlijk een soort van huisje maken voor Bella. Bella heeft natuurlijk een stal nodig. En die moet natuurlijk goed met hooi allemaal gedaan worden. En het is echt lang geleden dit allemaal zo. En Bella heeft natuurlijk eten nodig. En een bed. Bella heeft een bed nodig. En natuurlijk wat kunstwerkjes. We beginnen gewoon. Ik vind dit wel een hele mooie plek voor Bella om te gaan wonen. Ja, Bella is er nog niet. Maar we moeten natuurlijk eerst een stal hebben. Voordat we Bella erin brengen. Dat was wel lief natuurlijk, hè. Kijk, ze heeft natuurlijk heel veel gras nodig om te kunnen opeten. Ja, kijk. Ja, dit ziet er wel mooi uit, hè. Ja, dat dacht ik al. Dus we beginnen natuurlijk eerst met de ondergrond. De ondergrond moet natuurlijk hooi zijn. Dus moeten we, als het goed is, van die hooiblokken hebben. En die heb je vast wel ergens. Want ze heeft natuurlijk... Of stro hebben ze meestal altijd. Kijk, hier, een hooiblok. Ik gooi alles op de grond. Zo. We beginnen natuurlijk met dan... Het moet niet al te groot zijn, want Bella is natuurlijk een pony. Dus ik denk dat we ongeveer 8 blokjes nodig hebben bij... 3, 4, 5, 6. Ja. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. En dat gaat gewoon helemaal rond. En dan maken we de rest van de ondergrond natuurlijk even... clean. Dus schoon. Kijk, tadaa. En dan vullen we de ondergrond... Oh, hallo. De ondergrond met hooiblokken. Want dan kan ze zacht staan. Dan kan ze ook lekker liggen. Want zo werkt dat bij in een stal. In ieder geval, ik heb de hartverpaarde video's even gekeken. En dan zie ik hooi aan de onderkant. Alleen hooi kan natuurlijk niet zonder muren blijven staan. In ieder geval. Bella kan wegrennen. Of kan zelf op pad gaan. Dat is natuurlijk niet de bedoeling, hè. Want daar is dat ik net een blok had die ik nu kwijt ben. Zo'n baksteenmuur. Daar heb ik nog over na zitten denken. Maar het moet eigenlijk hout zijn natuurlijk. Beetje wat donkerder hout. Kijk. Halen we de zijkant ook even weg. Met gras. Ze heeft wel heel veel gras zo. Dus is het te dik of zo? Oké, die kant gewoon terug. En dan beginnen we aan de zijkanten. Laten we wel wat detail erin doen, of een paar mooie andere blokjes. Maar we beginnen eerst gewoon met de mooie zijkanten voor Bella. Kijk, een beetje een inloopje. Dat ze gewoon lekker kan staan. Natuurlijk hoeft ze in zo'n hok niet vast te staan. Maar ze moet wel er makkelijk uit kunnen. Dus we hebben een hek nodig. Staat dat bij decoratie? Dan hebben we dan dit nodig. En natuurlijk het deurtje. Die zit natuurlijk dan hier. Zo. 1, 2. En dan heb je hier een grote deur. Ja, die begint er al een beetje mooi uit te zien. Ze heeft natuurlijk een vrij hoge stal. Oké, we kunnen hier uiteindelijk nog meer paarden inzetten. Zoals Verona en Henja. Maar we beginnen met Bella natuurlijk. Want... Bella heeft het mooiste stal wel nodig ofzo. Kijk, dit begint wel, is vrij simpel nog. Maar we kunnen later altijd nog een beetje ramen toevoegen. Of andere dingen die jullie graag ook in willen hebben. Van Rick, nee, dit mag niet zo, want... Ja, dat weet ik niet. Het heeft vast wel allemaal hele mooie redenen. Dit is een beetje de stal. Ze heeft wel zonlicht nodig, maar ze heeft wel een dak nodig. Dus we hebben wat glas nodig. Maar wat voor glas? Ik vind het zulke gekke blokken. Dat ken ik nog helemaal niet. Even kijken. Ik denk dat wat roze glas. Of een soort patroontje erin. Ik sloop de bol. Kijk. We vullen het eerst helemaal op. Dat ze ook genoeg licht heeft. Want dat zou al
leuk zijn als ze een beetje licht heeft. Ik vind het wel mooi dat het roze zo eigenlijk. Als met een andere texture pack zou het misschien er nog mooier uitzien. Ja. Okay, we hebben nu al een beetje een roze dak. Dan zouden we eigenlijk de... Ja, dat is natuurlijk Bella. Dat is eigenlijk een been maken van donkerroze glas. Een beetje paarsachtig. Magenta is nog steeds roze. Dit is een P. Louis van der Boer, welkom bij de Autopilot Crew. Ja, dat gaat nog steeds door. Het lijkt nu meer op een 8. Dus... Oh, dan komt weer hier. We hebben het plaat. Schrijf, ziet het er nog echt niet uit. Maar dan hebben we in ieder geval wat. Ja, dit lijkt op een B. Een B van Bella. Het is niet het mooiste, maar hij is wel het meest creatief, hè. En dan doen we wat normale trapjes aan de zijkant. Oh, ik ben echt helemaal echt best wel een slechte designer. Maar het is leuk, het gaat om de leukheid ervan, toch? Dat het er een beetje mooi uitziet. Waarom is die... Komt dat twee keer? Kijk, dan gaat hij mooi rond. Oh, hallo. Ik sloop de boel weer. Oh, oh. Maar als jullie een beetje ideeën hebben van hoe dat anders moet, laat het in de reacties achter hieronder. En dan kan ik het gewoon aanpassen voor de volgende keer als jullie dit leuk vinden. Kijk. Nu heeft ze natuurlijk dit. Hier. Ze heeft natuurlijk wel een beetje eten nodig voor in de hoek. Zo, en dan moeten deze zo naar de zijkanten. Kijk, ja. Dan heeft ze hooi. Wat heeft ze nog meer? Ze heeft water nodig natuurlijk. Dus we moeten eigenlijk ook nog een bak maken. Een soort grote stenen bak in de hoek. Met mooie randjes. En hier ook. Want we hebben natuurlijk wel een soort stalen bak. Dus we hebben een soort ijzeren blokken nodig. Zo. Dan kan ze daar water in stoppen. Kijk. Dat is een ijzeren bak. En dan kunnen we daar even wat emmers water in doen. Ik weet eigenlijk niet waar de emmers... Oh, er staat vast hier. Ja, kijk. We hebben emmer water. Kijk. Kan ze ook lekker drinken zelfs. Maar dit vind ik wel erg groot. Ik moet even weer wat ijzeren blokken pakken. En dat ze de rand zo... Oh. Dat ze er lekker in kan likken zo. Ideaal. Ja, het enige wat ik nog mis is eigenlijk zo'n paard erin. Maar dat zijn wel die eieren. Ja, hier. Dus ik moet even hier. Span. Horse. Okay, nu is de vraag. Is het Bella? Nee. Nou, ook niet. Ja. Ja, we willen natuurlijk geen paarden. Zo. Kijk. Laten we rustig zakken. Kijk. We moeten ze er alleen even uitlaten. Ja, kijk. Zo gaan er geen paarden dood, hè. Ik vermoord geen paarden. Hup. Hallo. Hoppakee. En de laatste nog. Want we hebben al Bella. Hé. Hey. Kom hier. Eruit. Oké. Het enige wat we nog missen is een lamp. Wel een mooie lamp. En wat er aan de zijkant gebeurt, dat kunnen we altijd nog wegwerken. Waarom gaat dat niet aan? Moet ik zo rechts een blok neerzetten dan? Ja, kijk. Er is ook nog licht. En kan ze toch steeds een beetje slapen. Vond je dit nou een leuke aflevering? Laat er gewoon een duimpje achter omhoog. Laat even weten wat jullie er nog van vinden. Kijken of we dit vaker kunnen doen. En zie ik jullie allemaal de volgende keer. Doei!